Esse manga aqui do lugar é korpsviering de Reino Holandês aqui na Madre Pátria Holanda. E pensar aqui, uma delegação de Aruba consistia de 25 polícias. Também a de Aruba para Holanda, para cima, forma parte também de korpsviering. Pelo menos sabe, parte da delegação chega. E na cabeça, o Dr. Anders Ramon Arnhem, alto comissário do Corpo Policial de Aruba. Não, é muito importante que nós estamos presentes aqui. Sobre uma representação de nosso país, de nosso corpo. E também em conexão com os outros e também com os outros países aqui presentes. Não, é muito importante, want het is aan de ene kant iets voor onszelf. Kunnen ons junto, weet je wel, een beetje met elkaar in verbinding zijn. Het is ook een stuk ontspanning. Pero também está para conexão com outro corpo en outro país. En dat werkt ook weer voor de samenwerking, maar ook om in de regio criminaliteit gezamenlijk te bestrijden. Dus Pero Primer Costa, vandaag zijn we hier, of deze komende week, voor de korpsviering. Er zit een stuk gezelligheid in, een stuk vitaliteit, sportiviteit, gezonde concurrentie met elkaar. Gezellige tijd, dat is eigenlijk het importante kost. Ja. Hoe ziet die programma eruit? Er zijn eigenlijk allemaal sportactiviteiten. Un dia está een officiële ceremonie, een openingsceremonie in een kerk. En voor de rest eigenlijk solo sportactiviteiten, honkbal, domino, voetbal, basketbal. Differente deportivo naam. Met hoeveel mannen zijn jullie hier gekomen? Ongeveer met een man of 25 tot 30, zie. Ja. Nou, informeren, no, pero het is al ruim van tevoren aangekondigd. Pero ja, niet iedereen heeft er behoefte aan of er ruimte voor. Dus, maar ik ben hartstikke blij dat nog sta ik hier presente com toch een groep grande. Ja. Zie. Het wordt geregeld door de korpsvieringscommissie. Het is eigenlijk een bonge organisatie, weet je wel. Ze plannen dit. Er zijn verschillende regels per de minister Sigur. Maar het wordt goed geregeld. Die commissie doet heel goed werk. En die zorgt ervoor dat iedereen gewoon hier goed kan verblijven en ook hier goed naartoe kan komen. Ja. Een drukke week zou je zeggen? ICC, die drukke week. Er wordt hard gewerkt worden op de sportvelden. Ja. Pero nogmaals, het werk nu, zeg ik het echt conexão junto com junto, met elkaar, pero também com het differente país aqui presente, differente corpo não presente. Volgens mij volgend jaar is het op Suriname en dat jaar daarop penso estar naar Aruba. Sim. Okay. No, para mim, ik ben er voor de korpsviering também, pero também meeting differente afspraken dan zie ik hoe officiële gelegenheden nog, gewoon de korpschef en nog een aantal andere partners aqui. Om de samenwerking te versterken en afspraken te maken. Dus ik kan het goed combineren. Dus para mim está gewoon een trabalho. Nou, zie, mas dankie para tu in de presente, tu mijn collega dan. En laten we organiseren een bon tempo. Laten we het leuk, goed, gezellig hebben met elkaar. En laten we ook vooral winnen. Dan moeten we Aruba representeren hier. Hè. Wij zijn de beste hier en dat gaan we ook laten zien. Tá, senhor Arnhem, caminho que te explica de esse man llenar com atividade deportiva, pero mais importante, de cooperação entre polícias de Reino. De oficina de 24horas.com, situada aqui na Madre Pátria Holanda. Meu nome é Brian Coleman. Não olvidar que nós, tá, promê, tem notícia.